allemaal en welkom bij een nieuwe video van Plant Yes. Deze video gaat over het vermeerderen van de Crassula ovata en hoe je deze het beste kan bewortelen. Vind je deze video nou leuk? Geef dan even een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. Dit is een Crassula ovata die erg lang is gegroeid en daardoor scheef is gaan hangen. Ik ga deze plant stekken. Dit doe ik door met een schaartje een aantal stukken van de stengel te knippen. De plant blijft in leven en de stengels zullen zich gaan vertakken. De afgeknipte takjes ga ik laten bewortelen. Ik haal de onderste blaadjes van de takjes af en stop ze vervolgens in een glaasje met water. De takjes gaan hierin vanzelf wortelen, omdat het water de beworteling start. Het vijfde takje stop ik in een potje met potgrondmengsel. De blaadjes leg ik op een schaaltje met nat keukenpapier. Deze gaan dan vanzelf nieuwe plantendelen aanmaken. Na 3 weken is het plantje in het potje geworteld. En hebben ook de takjes wortels gevormd. De wortels in het water zijn wel slap en deze moeten afgehard worden in een potgrondmengsel. Ik stop de 4 takjes bij elkaar in een potje en zorg dat de wortels niet beschadigen. Weer 3 weken later zijn er kleine blaadjes aan de moederplant gevormd. Vanuit hier zullen nieuwe vertakkingen groeien. De 4 stekjes zijn geworteld in het potje. De blaadjes heb ik op potgrond gelegd en een aantal hebben nieuwe kleine blaadjes gevormd. Bedankt voor het kijken van deze video. Vond je deze video nou leuk? Vergeet je dan niet te abonneren op het kanaal en deze video te liken door een duimpje omhoog te geven. Begin vandaag nog met het groeien van je kennis. Dag!